De echte kenners van toerisme in Suriname, zo zet Access Suriname Travel van Cyrano Salman zijn toerismebureau neer. Ze waren een van de aanwezigen op de vakantiebeurs die in januari in Utrecht is gehouden. In deze laatste aflevering van de radio- en televisiespecial over toerisme in Suriname neemt verslaggever Sam Jones een kijkje bij deze stand. Met veel belangstelling wordt er geluisterd naar Christa Amoida van Dambati, een vakantieoord van Access Suriname Travel, waar deze mensen wel interesse in lijken te hebben. Ja, het ziet er goed uit. Ja. Ik heb er nu al zin in. Cyrano Salman is sinds jaar en dag de roerganger van Access Suriname Travel. Toerisme in Suriname is denk ik zeker voor 50% oudere mensen. We willen iedereen bedienen die naar Suriname wil komen. We bieden een heel uitgebreid pakket aan van hardcore expedities tot de luxe resorts, tot en met doe-het-zelf reizen. Dus in principe is iedereen bij ons terecht. Suriname biedt een behoorlijke variatie. Zeker als je geïnteresseerd bent in de achterkant en in de diepte van dingen. Ben je in het kustgebied in Frederiksdorp, kan je alles meemaken van de plantagehistorie, oude plantagehuizen. Je hebt nog de sinaasappelplantages, de koffieplantages, Fort Nieuw Amsterdam, Museumbakkie. Noem maar op, je hebt er dolfijnen, zeeschildpadden, zeekoeien, kooklessen en heel, heel veel historie. Onze resorts zijn niet de duurste resorts, we zitten in het midden, in de middenklasse, maar we willen wel dat het perfect is. Wij vinden dat als iemand bij ons komt, dat de tuinen prachtig moeten zijn, de huizen prachtig moeten zijn, de service goed moet zijn en dat onze resorts een basis moeten zijn om langer te kunnen blijven. Doen de toeristen dat ook? Ja, we kregen vroeger, toen we begonnen in de jaren 90, was het 1- en 2-daagse trips. Binnenland was een 2-daagse trips. Toen kwam er verschuiving 2-daagse, 3-daagse, wat het nog heel veel is. Daarna kwam 3 dagen, 4 dagen. En nu merken wij dat op onze resorts, omdat ze zo comfortabel zijn en ze een uitvalsbasis zijn om heel veel verschillende dingen te ontdekken. Cultuur, historie, natuur, hikes, vissen, kooklessen. Dan ben je niet in 2 dagen klaar. Dus mensen blijven nu 5 dagen makkelijk op zo'n resort. En je hebt mensen die 7 dagen blijven. En wat mooi is, is dat mensen terugkomen. En die blijven gewoon 2 weken in zo'n resort. Het idee van, ik ga 10 dagen in een huisje op de hei. En mensen zeggen, ik ga 10 dagen naar Dambati. Helemaal mooi. Helemaal gelukkig zijn. En lijkt het jullie wat, Dambati? Ja, het ziet er goed uit. Ja. Ik heb er nu al zin in. Ja, ja het lijkt me wel wat, ja. Ja. Gaat u er ook echt naartoe, denkt u? Of, Wij gaan zeker weten in 2020 dan naartoe. Als je naar Suriname gaat, moet je zeker naar het binnenland gaan. Ja. Anders heb je Suriname niet gezien. Aldus een verslag van Sam Jones over de vakantiebeurs 2019.